Daar ligt de sterrenpels, de van allemaal. Daar ligt de sterrenpels, de van ons allemaal. 3 nieuwsleers die zitten op een bootje op een meer. En die zitten daar te vissen. De Jew zit je raar. Hij biedt ze goed, hè? Hij zit aan echt veel vis. Deze plek moeten we echt onthouden. Heet er iemand een dikke stift of zo, hè? Dan maak ik een groot kruis hij op de bodem van de boot. maar dat is het, chef. Maar hij is zot. Een kruis op een bodem van de boot. Dat helpt toch niet raar. Hoe dan niet? En dat we 9 kansen van de 10 de komende keer toch een andere boot krijgen.